Saarburg heeft eerste persconferentie en dat doet hij op dezelfde manier als zijn voorganger Alexandra van Huffelen. Namelijk via een digitale verbinding met de pers hier op de Caribische eilanden. Saarburg ging in op zijn werkbezoek aan Aruba, Curaçao en Bonaire, waarbij hij met veel bestuurders, maar ook veel mensen in het maatschappelijke veld, mensen in het bedrijfsleven en dergelijke heeft gesproken. Hij heeft veel dingen gezien en hij benadrukt ook nog dat hij op dezelfde lijn zit als de vorige regering, in de zin dat de afspraken die door die regering zijn gemaakt ook door hem zullen worden uitgevoerd, maar het is soms beter 1 of 2 grote brokken uit te voeren dan alle punten die nu op tafel liggen te proberen uit te voeren, maar vanwege capaciteitsproblemen zal dat niet lukken. Dus je moet slim omgaan met de tijd en mogelijkheden die er zijn. Hij heeft ook aangegeven dat er veel dingen goed gaan, maar ook veel dingen nog verbeterd kunnen worden. En het belang wat hij hecht aan goede overheidsbestuur, bon gouvernance en goed financieel beleid. Dat zijn 2 punten die voor hem heel belangrijk zijn.